back with me. Where? Back to the future. Hey, Doc, you better back up. We don't have enough road to get up to 88. Roads? Where we're going, we don't need roads. En weet je wat ik straks nog ga klaarmaken? Meneer Spaghetti! Oh. Lap zeg! Drink! Oh. Hallo met Gert. Stommelingen! Uitskuikens! Frikandel! Daar zal ik jullie! Mossigi! En wat willen jullie eten? Spaghetti! Met frietjes en frisdrank? Van allem en van aan ben je zo verlaten op het trouwen van! Het is al goed, Sir Piet! Iedereen mag het weten, ik, daarom zing ik zo luid. Hallo met het schemige met... Vandaag al? Maar het is een ramp! Ramp, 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 ramp. En dan deze mop, nog één. Ja. Let op, hè. Maar Gertje, Gertje, ik begrijp dat mopje eigenlijk niet zo. Er klopt iemand op de deur. Jij moest kloppen. In actie! Zeg, haasten jullie zich een beetje? Komen jullie nog? Ah, mevrouw, vrouw. Lucy. She has beautiful eyes and her hair smells like cinnamon! Nine, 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 nine! Hey, the hot bit for Logan, so got your Gators bitches better be using Jimmy's! Oh. Oh, oh, dat zal nogal eens gezellig worden, hè, Samson? Oh, oh, oh. Stortje! Wacht. Dat zal wel een beetje griezelig worden, zo, hè? Officieren, ik de kind zal laten. Sta jij daar nu allemaal te brabbelen? Ik wil gewoon 150 gram kaas. Dat zal rappen, Robert. De bolle jongen, ik wil toch helemaal geen Miranda. Bloed. Tot later, hè? This burrito is delicious, but it is filling. What the hell, bro? Well, guess what? Now this is happening. Excuse me. What are you doing? That's how I roll. No! Lapsie, dat is nu toch elke keer hetzelfde. Moeten ze mij nu weer komen storen als ik met iets bezig ben? Hallo met de burgemeester. Ja, ik... Ik heb die aanvraag ingediend, hè. Ja. Nee, dat kan. Dat... I'm in a glass case of emotion! Het begon allemaal deze morgen in mijn dik smalle kwebbel waren bij mij op bezoek. Ik had net een hele lekkere dik gebakken en daar wilden we een stukje van proeven. Heerlijk! Goed, kwebbeltje, dan krijgt ieder een stukje dik om lekker van te smullen. Oepsie, poepsie, dan moet ik me wel eerst nog een beetje mooi maken.
Hallo, Kidoki! Even later zaten we met z'n allen aan tafel te kijken hoe Klus de hele dik naar binnen werkte. En ze zag er net zo lekker uit. Dat was mooi van Klus. Wie te veel dik eet, kan ziek worden. En hij had zoveel dik gegeten dat hij er buikpijn van kreeg. I am good at three things: fighting, screwing, and reading the news. Now, I've already done one of those today, so what's the other one gonna be, huh? Screwing? Volk! Volk! Wat kan ik voor u doen? Pannenkoeken bakken. Waar komt u vandaan? Ik hoop dat wij zoelsel en frit. Ja!